Het Fries Museum kan met hulp van de Bank Giro Loterij een nij kunstwerk ontkeepje. De keuze gaat tussen drie werken. En jou kan mij bepalen wat het wordt. De eerste mogelijkheid is een videokunstwerk oer Longeskippen van Johan van Aken. De maker, Johan van Aken, is een schilder van oorsprong. En die maakt bijna abstracte schilderijen met heel veel landschappelijke verwijzingen daarin. Of heel veel landschappelijk gevoel daarin. Maar ja, een schilderij van een landschap, of het nou letterlijk is of bijna abstract, dat is eigenlijk altijd een soort kader van een landschap. En wat hij eigenlijk in die video doet, is bijna door die vogelkijkhutten te nemen, bijna hetzelfde. Doordat je ineens vanuit de vogelkijkhut kijkt, kijk je ook door een kader naar het landschap. En daarmee wordt het landschap weer een schilderij. Terwijl je wel naar een echt landschap kijkt. Dus het is bijna een zenachtig werk. Je moet er helemaal in gaan zitten. Je moet de tijd nemen en er helemaal in gaan zitten. En ja, als je dat dan ziet, dan kun je niks anders dan ervan genieten. Ja, als je nu wat in de winkel koopt en je koopt iets in Leeuwarden of in Sneek of in Lemmer of in Harlingen of waar dan ook, dan smaakt het eigenlijk altijd precies hetzelfde. Dus je koopt iedere keer hetzelfde product. Behalve als je in Friesland een oranjekoek koopt bij de bakker. Want iedere bakker bakt zijn eigen oranjekoek. En het leuke van wat we hier zien, is dat dat een project is over die oranje koeken. En dat is van Trientje Nauta en Marijke de Ruiter. Die hebben dit bedacht. En het idee achter dit project is dat er 100 oranjekoeken gefotografeerd worden. Bij alle bakkers in Friesland die oranjekoeken bakken. Omdat het er straks 100 worden, krijg je iets heel geks. Je kunt eigenlijk net als bij tegeltjes of alleen naar die foto kijken en je daar helemaal in verliezen, in al die kleurtjes en die smaken en in de compositie. Maar als je ze allemaal bij elkaar ziet, dan is het ook weer prachtig. Daar kun je je ook weer helemaal in verliezen. Dit werk van Treintje van der Wal, dat is eigenlijk één groot kijkfeest. En het begint een beetje in het midden. Daar zie je een bekend gebouw. Dat is de Paperclip van Karel Weber in Rotterdam. En dat is een heel groot sociaal woningbouwproject, al uit de jaren 70. En daar wonen nu allemaal buitenlandse mensen. En als je dan kijkt naar het werk, dan zie je het wel. Je ziet alle culturen, die zie je hier eigenlijk voorbij komen. Ja, en het leuke is, als je zo kijkt, dan zie je dat het langzaam overgaat in Friesland. En dat is heel grappig. Je ziet hier een sjees. En als je dan verder gaat, dan zie je ineens het Friese landschap met de kerkjes, de horizon. En het is ook een soort collage van alle kerkjes die je tegenkomt. Je ziet slachten zo in het landschap zitten en je ziet klederdracht. En dat is zo mooi, dat precies is waar mensen elkaar ontmoeten. Volksdansen, klederdracht, ja, dat begrijp je van elkaar, dat snap je van elkaar. Nou, en eigenlijk is dit een hele positieve boodschap die ze heeft. Maar ja, ze wil toch ook de vrede een beetje verstoren doordat ze hier dan weer bommenwerpers heeft laten zien. Het gaat dus tussen het videokunstwerk, het Oranjekoekenproject en dit grote schilderij. En jou kunnen mij stemmen hokkerwerk het Fries Museum onkeepert. Zoek daarvoor op uw website muze.friesmuseum.nl.